Want ik vind dat dichtkunst en muziek zo dicht tegen elkaar aan horen te liggen. Omdat het elkaar zo versterkt. Dus 1 en 1 is 3 in dat verhaal. Deze dichter die u gaat horen, is eigenlijk de belichaming van dichtkunst en muziek. Want hij is ook een songwriter. En niet de eerste, de beste, want hij vestigde zich in New York als songwriter. Dan moet je zelfvertrouwen hebben, want daar komen de keurslids vandaan, zou ik maar zeggen. Hè. Dus dat was een goede keuze geweest. En met de kleine theaterproductie heb ik toen ook een aantal liedjes van hem gespeeld. Echt hele mooie liedjes. Hij is buiten dichter, ook Hagenaar. Die combinatie kan ook kloppen. En vooral als je liefde voor Den Haag hebt. Den Haag heeft natuurlijk heel veel mooie pleinen, heel veel andere prachtige locaties. En dat zult u horen in zijn gedichten. En u krijgt een aantal gedichten uit 5 van zijn gedichtbundels in eigen beheer uitgegeven. Die gaat u daar horen. Een aandacht voor Gerrit Venema. Goedenavond. Ik neem aan dat u me goed kunt verstaan. Met het eerste gedicht wil ik nog even inhaken op de muziek. Begin pas met spelen als je de muziek hoort naderen. Tot vlak om de hoek van de straat. Vingers aan de snaren, voet bij het pedaal. Begin met beminnen pas als je hart wil zingen. En hoor je geen muziek, begin dan met luisteren.